opzij tikken. Zoek je weer voor, hè? Tik, tik, tik. En dan naar achteren. Tik, tik, tik. Gaat dat goed? Ja, dat dacht ik wel. Oké, dan gaan we daarna naar voren zwaaien. Kijk. Ja, we moeten een beetje, want we mogen niet alles gebruiken bij kinderen. Dus naar voren zet je je benen uit elkaar. Bij de kinderen in de groei zijn. En als je weer naar achteren gaat, heb je je voeten weer naast elkaar. Dus vaak een beetje. Ja. Die is wel een beetje moeilijk, hè? Krijg je dat? Nee, ik hoor ook al nee. Nou, dat is helemaal mooi. Wat? Goed, dan gaan we daarna nog een keer naar voren. Dan doe je andersom. En dan gaan we weer naar voren. Met de benen wijd. Naar voren. En weer terug. Op de plek. Dus hetzelfde als net. Alleen dan met de armen zo.